De dag van supermerkeigenaar Sjouke Wiensma begint net in zijn winkel, maar achter de computer. De online bestellingen komen hier binnen en na het printje van de lijst met boodschappen maakt hij een rondje terug de eigen supermerk. De lijsten komen binnen via de computer. De meesten hebben het meeste op internet invult. Al zijn er ook wel klanten die het nog telefonisch doen, dat ken ik. Als je net bent binnen mijn internet om te gaan, dan kan je u zich bellen. Gewoon op uw nummer. Daar dus. En zo binnen er alle dagen tussen de 10 en 20 klanten die haar een boodschappen van afstand bestellen in maar. Het is zo'n 20% van de omzet van de winkel. Maar makkelijk is het net om een online supermarkt te hebben. Als je bij u alleen nog al in de winkels zit, er zijn samen 2.000-3.000 soorten producten. En dat heeft ik dan op die site nodig, op de winkel. En dat is toch wel heel groot. Dus het vraagt voor u voor de voorraad een hele prutte aandacht. De boodschappen worden door vrijwilligers bezorgd door de hele provincie. De klanten binnen vaak mensen die het zelfs net zo makkelijk bij de winkel komen kennen. Nou, omdat mijn man is gehandicapt en ik heb zelf geen rijbewijs, dus ik ben altijd afhankelijk van iemand anders. Dan is het wel makkelijker dat ze kennen, hè? Ja. Dus ik ging eerst altijd met mijn dochter, maar ja, die is ook druk bezig. Dus, en dit is makkelijk. Het is meest met mensen met een beperking, of zoals deze vrouw, die man die had dus wat, of oudere mensen, of wat er oors wat is, dat ze zelf net naar de winkel kennen en dan vinden ze dit ideaal. De winkel in Jestermaar is op dit stuit de enige die het in heel Friesland bezorgt. De concurrentie van grote winkels als Albert Heijn komt er wel zo aan. Wij kunnen het nooit voorkomen, ik ben maar een klein duimpje. Vergeleken bij die oren. Uw budget is volle leger. Zij doen landelijk de dingen en wij kennen het alleen nog maar in Friesland, dit kunstje. Wiensma denkt dat zijn klanten heel wat trouw blijven zullen. Zelfs maar concurrentie van de grote spelers op de merk.